Caribische sferen in Gariep. Maar dat wie een aantal jaren niet meer los. Een zwembad in het dorp, dat kon heel nog net uit. Het wetter stiert bij is plak aan de lippen ta. Maar met dank aan een faillissement van een zwembad in Zuidhorn dwarden de gemeente en bedrouwen we heel te stekken in het zwembad. Nou, dat weer voor u de oplossing, dat weer een gemeentelijk zwembad, maar dat draaide financieel net goed. Dan konden wij een gebruikte installatie overnemen, maar daar hebben we eigenlijk oorlog met besparing gekend. We konden voor 5.000, 6.000 euro hebben wij die hele installatie ophalen. Ik ben daar 2 weken ontslopen geweest. Hebben we hier met vrachtauto's ingebracht en zij is dat gang. Hier staat er, hier is 4 meter hoog, weegt ongeveer 13 ton. Dus dan kan je wel nagaan dat dat had wel een goede put geweest. Hoe belangrijk binnen deze zaken voor een zwembad? Ja, dit is een van de belangrijkste dingen. Maar de nieuwe installatie is net het enigste dat verhoord is, omdat het 1976 dat jaar in de zwembad. Er zitten mooie kunstafleidingen in. De tegels zijn al even vervangen, die vind ik 40 jaar oud. Het gebouw is gerenoveerd naar je dakbedekking, naar je trammen. We hadden speeltuin eromheen hebben we ompakt naar je speeltoestellen. We hebben, qua duurzaamheid hebben we natuurlijk ook heel goed geïnvesteerd, want de grootste kostenpost van een zwembad is eigenlijk wel de stroom en het gas. En nu in het nog een simmer vol met zinnerskin waar in Gariep. We halen een hele mooie week aan, want we hebben gemiddeld een 4.000 bezoekers per jaar. Maar ik denk dat we deze week al bijna op 1000 bezoekers zitten. In de dagen bijna 300 bezoekers, dus dat is gewoon fantastisch.